Oeh. En we zijn hier had een beetje de structuur van een tomaat. Ken ik dit wel, joh? Dus check nou even schutting. Oh, Net voor jou. 4 minuten doe ik het hier op draaien, hoor. Dan is het lekker. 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 Goedemorgen. En hij dij? en hij heeft toch. En hij vlog. Ik ga Joet een jaar al in dij. Hilde leidt even op bedje, dus die komt aan wel. Maar we gaan eerst een heel schoft, hoop ik, wat Hilde net oude horen had, te gerren. En ik ga krijg met Jarl even een fruitkoor ophellen. Voor morgen. En toen wisten we bij de groenteboer en we zagen een fruitlezen die we eigenlijk even nog nooit honger hadden. En het vaste McProst, hij hiet een kaki. Hij hiet een kaki. En de groenteboer zei, je kist hem even snijden en dan uitleppelen. Maar ik is echt de skill eat. Maar ik de skill. Dus we gaan betacht. Jara die doet het als een kiwi. Ja. En ik ga het mijn skillen al op. Dus Dus je hem zo of zo? zo. Zo? Of net. Nee, doe maar het oorsom. Zo? Ja. Want zak is er met eruitleppelen. Oh ja, doe maar was het voor dit handigst is. Maak het tandwets. Ik zou mem zeggen. Maak het tandwets voor. Ja, dus we zijn heel nieuwsgierig goed. Het is fruit de kaki. Zuurskeef. Even Hendrik, ja. Oké. Is hier? Oké. Oeh. En we zijn hier had een beetje de structuur van een tomaat. Ja. En verbind je het er nog een beetje als een tomaat uit. Zal ik dit maar pakken? Oké, ja. Nou, ik heb dus mijn skill. En doe ik een stuk leppel in. Ik ben heel benieuwd. Dus ik zou zeggen, probeer je te zeggen en laten we even weten wat Jimmer van voelt. Dat mag wel. Ik ken net zoals het produceer of daarna. Het is echt een eigen smaak. Ja. Het had net heel veel smaak. Maar Een beetje echt weer sweet. vol. Beetje sweet. Het had wel de structuur een beetje van een tomaat. Iets minder papperig. Ja, daar heb ik die wel een beetje, hè? Let maar Ja, shit, hier, er wordt hè? vochting. Maar dit is dus inderdaad wel leuk om een keer in plaats van apel, maar squallen, een kaki. Ga een keer wat los. Ja. Lekker makkelijk, is zijn tasmieden. Maar ik Of denk in net dat Zwaan. hij bij de Albert Heijn of Lidl of zo is. Nee, we hebben echt bij de groenteboer bij, hè? Ja. Ja. Heerlijk, jongens. Ik vind dat lekker ook. Vind je het wel lekker? Ja. De kaki dus, jongens. Van Joet op de planning. Nou, het is jarendij. Dus ik ga maar jaren wat denk je toch die wie wel leuk vinden. En wij wie wel geduld voor haar zaak eigenlijk ook net zo bot. Zeg maar ja, wat neem je dan? Als nummer 1. We beginnen een TikTok maatje en we halen een beetje dezelfde kleur. Oranje panter, hè? Met zijn Oranje broekjes. en ik ga Panterbroekje. panter. Ja, ik ben al op een koraal gestemd. En we beginnen nog aan even ditje. Even optutchen En voor dan de, geven voor de TikTok, hè? Ja, en dan geven we een TikTok meisje. Wat er nog wel eens zien wat voor TikTok een keer meisje. Ja. Maar Meidje hier. onderin is wel een beetje een smaak. Ja, lekker. Ja. Maar en dan geven we echt nog een cake maatje. Ja, we hebben spulhelft voor een boerencake. Dus dan geven we die echt nog een meidje. Zin. Ja, en dan kunnen we die altijd goed, dus ik nog wel oppieten. Maar het ongeveer een uur in de oven staan. Ja, smaakje? Het onderste is een beetje raar. Het onderste is een beetje raar. Ik lekker. Ja. Nou, ik wil wel lekker, maar wel oors als het bovenste. Hoe meer naar onder, hoe meer smaak. Ja. Pro de skillers. Ik kan het proberen. Dat is een iets hapje proberen. Vond ik wel lekker namelijk. Net vies, hè? Oh, ja, dat is wel lekker. Die is juist heel sweet. De kaki is goedkeurd. Weekend denk ik op naar je badkamer. Want daar hebben we wat mooie lucht. Daar hebben we een mooie lucht. Dan geven we de TikTok ook maatjes. Maar we gaan eerst even wat krul in het hier doen. Even wat lipstippen op. Het zijn heel nog, hè? Lippenstippen. Net lippenstift, maar lippenstippen. En dan, nou, ben ik meer met mij. Ik zou zeggen, via net te abonneren en te liken. En dan mis je weer helemaal niks. Nou ja, dit is de make-up la. Ja. En dit is het hierla, tot nota. Ik ken nog wat zie ik even hoor, maar zaken het is dat ik deel. Dus Ja. ik zou zeggen, pak maar weer stelling haast en nou, Saskia heeft er nooit, dit is voor. En dan komt Haas en daarna. Dit is voor. Ja, dit is voor. Dit is en dit. Ja, we beginnen bij de make-up. Ik begin bij de foto. Dus ik doe al even wat plukjes. Ik zet
direct opspoelt. Klein beetje. Rest van de mascara. Nou, ik ga je nou weer. Ik kan nou mascara, de wenkbrauwen en de lippen. Alleen de lippen dat weer heel fel kleuren, maar dat zie ik uit, want die is zo fel hier. Nee, die valt me op. Ja. Ik spuit de laatste krul erin, dus ik ben jaren hier nog een beetje krultje, dus ik heb de kunnen zo. We hadden krul niet hier. Ja, al die mooie krultjes. Vond die mooi. Nou, maar we hebben een TikTok uitzichtje. Doe wie allemaal hier, die is misschien wel leuk voor ons, toch? Ja. Dat is even chill. Ik ben benieuwd. Ken ik dit wel, joh? Check nou even schutting. Oh, goeie. Oeh. Oké, akkoord. Geef het aan. Oké, maar wees maar pieken oefenen zonder dat we het veel meer denken. Nee. Maar puur even... ja, oké. We beginnen eerst even oefenen. Oké. Oké. Kun je me zingen? Of nog een keer oefenen? Nog een keer oefenen, ja? Wat is Vietrek vers? Of ja, is vers? Ja, oké. Dat is net goed. Oh, dat is wel gek. Dat niks aan trouwens. Ja, nou, voor de eerste keer? Oké, maar wie doet nog een keer? Je hebt hier. En dan open. En Open en dan draaien. En En dan naar beneden. Ja, akkoord. Even Poging op het normaal. U weet te laat naar beneden dan, hè? Ja. Maar, ja, oké. Nee, Ik ben hier dat een lukt keer helemaal. helemaal staan. Ja, dat lukt het wel mooi. Dat is mooi. Oh, je hebt ook een ring van dit. Your ring. You can ring my bell. Poging nummer 4. Oh, kijk nog maar in. Ja, die is cool, toch? Ja, Die door? is goed. Akkoord. We hebben hem. Ik zou zeggen, ziekjes even op TikTok. En van meer filmpjes kun je hem zien op het profiel @tiffanychats. Stuur al je leuke filmpjes, dus ik zou zeggen, check ze even. Wat verdik, ik ga er heen van. Nou, de TikTok zit erop. We zullen even onder het cake bakken. Lekker. Boerencake. Ja. Nou, boter en aaien en wetter. Ik zal even een Hebben we dat nodig? maatbeker. Ja, voor mij stuur dat erop. 1 pak 4 eieren. alles op kamertemperatuur. Ja, dat gaat het al mooi sturen. Oké. Ja. Zal ik de lijst doen maar voor, dan doe ik het wel. Stuur ze op rooster. Plaats het rooster iets onder het midden van de oven en verwarm de oven voor. Wil je maar erop sturen? Hoeveel water? Als het een elektrische oven is, Nee, hete lucht, dat dan toch? dat is 150 graden. Vet de cakevorm in met boter en bestuif de binnenkant met bloem of gebruik bakspray. Oké. Luister hier, iemand smast er wat uit. Ja. En net ermee. Lekker effect. We zijn een mixer. Ja. Klap met de mixer 200 gram boter zacht en romig in een beslagkom. Oké, maar is toen wel dran. Als het goed is, je ziet. Of zit het hier net op? Zo nog? Dit dus net broek en dan de rest wel. Dit. Maar zal je wel je stikjes en hierin doen? Ja. Lekker. Ik ga er nog zien, maar waar ik aan horen wachten zit, dat het klaar is. En hoop dat het lukt. Tante doet het zo vaak kijken. Ik hoor. Ja, ik denk dat het dus ook nog wel goed doet. Soms wat nieuwe dingen. Ja. Zo'n griemerij. Als hij hier scroll en als het... Daar ben ik altijd bang mee met blikjes. Oh ja. Bijvoorbeeld zo'n blikje cola of zo. En dan hier op mij zitten. Ja, of maar Of wat alleen de scotje en dan de dapper net op of samen jacht en dan de dapper net op. Dat is nee, grappig. Maar als je er wordt voor staat, dan stinkt dat het kind. Dat wil ik gewoon. Wat is de volgende stap?
Dat wordt me trekken van nu. Of een spat misschien helemaal mee. En een lepel wetter. Eetlepel? Zit er erin. Een eetlepel? Ja. Of... Hier een eetlepeltje. Want ik goed lezen, ik wil goed lezen, want ik wil nog wel eens wat hut. Ja, maar... En fjouweraaiertje, dat bedoel ik nog. Nee, kom maar. Ja, wees. Het is die cake. Nee. Ja toch? Wie die idee? Want nu is dat in de gaten dat ik het al kocht en dat het voor het duur was zo'n. Ja, dat zei in de winkel. Ik ben in de winkel en de fruitkoer ophellen. Oh, ik wil een keer cake bakken. En toen ik het hut pakte en toen zei ik, dat doen we het. Doen we dat Joet? Dat doen we het. Zaken die tot geduld nog van, doe wel hè? Of jou? Fjouweraaien. Oeh. Goh. Ah, dat moet er net in jaar hè? Nee. Ja, oké, dit lukt net. Draai ze hem om. Sjammesje. En dat er al een stukje Yay, dop in zit. kijk al. Zo lees je maar op. Onder die kant. En brengen. Kom op de kistes. Hartstikke En dat is... Zit dat ook altijd in een luxe? Dikke griemer. Ja, nou. Lekker hè. Met een knapperig cakeje hé. Oh, dat ben een goeie jaren. En noem maar. Ja. Er zit er nog in, hè? Ja, daarom. Eerst maar een beetje alles betrokken hoor. Zeker een beetje een doekje van hoor. Net prillen. Lekker. Lekker. Dan was die dat ook nog een beetje maar. Nee, dat ben ik niet. Had ze dat heel mooi, ja? Had ze dat maar. We hebben een aanstel tegen ertussen nog apen. Zo? Ja. Oké. Aanstelflat. Zo. Doe je een keer? Ik krijg Met deze. chocolade, hè? Oh, dat is lekker misselijk. Ja, een pil. Oh, dat is echt lekker. Gaat lekker. Ik kijk nog een keer mijn zandkoekjes. Dat beslag is echt zo lekker. Eigenlijk lekkerder dan de koekjes. Ja. En toen had ik gewoon heel veel van het beslag op in. Maar toen werd ik heel misselijk. Dat is een goed idee. Hier, kijk. Is het Pinnebuuk? Daar is Pinnebuuk van, hè? Ik echt. Die vind ik heel veel van. Heel, oké. En dan. Doe maar blijven. Then you go. Ja. En dan kun je op bakken. Oh echt? Nou, zou net wel. Was het de science? Een ronde taart. Kijk. Ja, in pro wat bedoeld is. Is dat steeds goed? Doe het beslag in de cakevorm en bak de cake in 60 à 70 minuten gaar en goudbruin. Had ik een beet van? Misschien ook net met het beslag in zit. Nee, het is een zwier beslagje. Ga dat dus, het hartstikke goed. Dit hier sta ik wel in, ik net maar hoe het te houden. Dus dat is wel eens jaren. Jawel. Ik wil eigenlijk voor Ildo hier. Ik heb een taart besteld, maar hoe heet zo'n ding? Zeemermin. Net op een woord komen. Een zeemermin taart. En dan moet ik nog wel een roze kwarttaart erbij. Maak die met je. Ja, maar we zien wat voor diet dat uitkomt. Ik denk dat het net handig uitkomt. Nou. Maar zit daar maar dit stukje, ja? Wat nog is. Ja, maar genau. Wat vervelend, hè? Ja. Ja, ik zit het randsysteem Jammer. uit, dat is wel schandalig. Ja. Was dan wat het zijn. Ja, dat is zo sneu. Ja. Ja? Zo? Ja. Jongens, dit is hem. Nou gaat er 60 tot 100 minuten in de oven. In de oven. Nou, ik ben benieuwd dat het slaat. Hoe lang? 60 tot 100? Zit er eerst eens een oer erin af? Ja, het is niet best. Of zit ik precies 64 minuten in de midden zitten in? Oké. En go. Dus dat wordt het. Een uur en 4 minuten. Goed zo, ja. Hoe laat ben we dan? Dus 4 minuten nu kwartier. 4 minuten nu kwartier op trein. En dat dan misschien 20 uur trein? Ja. Ja, 4 minuten nu kwartier op trein, jongen. Dat is lekker. Lekker. Wie gaan even in de chill? We zien hem zo. We hebben erom. Nog 12 minuutjes, jaren. Bijna klaar. Nou, het is 4 uur kwartier op trein. Het is 4 minuten nu kwartier op trein. En hier gaat haast. 20 uur trein dus. Oh, dit... Nee.
4 minuten ook kwartier. 4 voor een kwartier op de trein. 4 voor een kwartier op trein. Tante. Tante, hè? 22 seconden. Oh, ik word Duurt lang. Roept wel heel lekker. Je hebt geen geur bij het beeld, maar het roept heerlijk. Je ziet er ook goed uit, ja? 3, 2, 1. Nou, laten we hem 3 minuten staan. En dan geven we hem snijden. wat ik dan net even best. Ja, ik pak hem even. Maar dan doe ik even mijn wand. Ja. Hoi. Hoi. Hoe heb ik gewoon koffie en Cake? Ja, lekker. Je gaat cake maken, Beppe? Wat is? Je gaat cake maken, Beppe? Wat kijk. Ja. Oh, lekker. Dan ben ik goed verzonnen. Oké, Onza. tot zo. Doei. Oh. Druk eens door Beppe nou samen wat. Doei. Hey Wiefke. Goedemiddag. Lekker weer. Hé, is lekker koest. Die gaat lekkere cake bakt, hè? Dat is de cake, hè? Jara, wel lekker. Jara met haar cake bakt, hè? Ze wordt een beetje wekker. Het wel haast hier om raar, hè? Het wordt vannacht niet meer, toch? Is er van de mossenbord botten bij de opvang? Is maar met mij? Of was nog helemaal lezen blauw? Nou, ze met mijn koffie zetten. Ik heb dat even een bakje Je wist. Zo, Dank je. zet ik een koffie. Nou, je bent klaar voor. Kom maar, Beppe en Jelke. Eigenlijk ook hoor. Hij die komt er aan. Hij die ruimt een beetje. Hij heeft de moeds op, juist dat? Ja. Oh, kijk, hij die. Is mooi waar, Jelke. Oh, dan kun je wat je krijgen. Ja, niks aan. Zo, kijk. Oeh, lekker, lekker. Lekker, lekker. Zie je broek aan? Ik kan heel raar een stukje cake. Vertel, Beppers, wat had Jara met makker? Cake. Cake. Speciaal voor item Beppe en Ildau. Wil je Ildau een stukje? Lekker, lekker. Oké, hoe de kop? Ja, de kop, ja. Is je wel los snijdt anders ik dan? Nou ja, nee, goed net. Goed nog een meting. Dan moet er weer recht op. Ja. Nou, dan moest er maar een stukjes snijden, ja. Lekker, dit roept vet lekker. Nou, waar wordt kontje? Vind je die heel lekker of mij een oordeel? Ik maar die wel, hè? Beppe, mij die wel. Beppe vindt het net zo slim. Maar die Ik wil deze. Doe eerst je oren maar dan. Ja. Beppe wil een kontje. Ik wil wel een kontje vullen. Alsjeblieft, van Beppe. Van Ildau. Mies. Hier van Jara. Warm, hè? Ja, het stroomt er nog hoor. Hier van oma Jelke. En hier van tante. Oeh. Ildau weg? Nou, maar het is al hoor. Ja. Erop? Of de naast? Ja. De naast. Ja. Zo. Met wat? Ja, dat wil bij Akkert maar krijgen, hè? Lekker in de... Oh, is toch een mooie pop? Had die pop lippenstift op? Ja. Oh, wat hast du een mooie pop? En Ik heb net Peter mooi. du hast net lippenstift op. Nee. Was ook een beetje lippenstift op haar? Ja, Ze- nee. Nee? Maar hebben van die pakken? Ja? Was die van Bente haar of was toen echt een lippenstift haar? Je denkt Peter mooi. Die van Bente vies mooi. Zal ik die even pakken dan? Ja. Oké. Jij. Oh, schaduw. Oh, en mooie lippenstiften. En welke was het op haar? Oh, wat bist u mooi, Popjek. Wauw. Weg. Ja, Popjek, een beetje oogschaduw op. Zo. En op. Oh, dat is zo mooi. Wauw. Ja, op haar eetjes, ja. En die een beetje. Oh, zo mooi. Van mij. Ja, Memek. Dank je. Papa. Nou, Mem wil nog een beetje lipstift. Is dat ik bij Mem op dan? Tje, doe maar bij Mem op. Dank je. Dank je. Papa.
Ja, Beppe wil ik door het lippenstift, denk ik. Ik heb het oogschaduw. Ja, Doe maar op. eerst de oogschaduw. Zo, bij de bril nog. Zo. Zo. Oh. Wauw. Zie, wauw. Dan met je lippenstift. Huppa. Dankjewel. Dankjewel. Tja, misschien wil jij eigenlijk wel een beetje. Ah. Wat is dit? Vind je het wel mooi? Ja. Wauw. En, hoe smaakt het er? Lekker. Hier weer echt heerlijk. Een lekker cake hier nou? Ja. Ja. Nou jongens, Jara en ik gaan een hele leuke dag doen. Hier weer lekker hè? Ja. Oh. We gaan een TikTok maken. We gaan dus hier in de krul zetten. Ja. Yep. En we gaan een lekkere cake maken. Ik zou zeggen, vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauwtje omheen. En via net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. Ja. En een vlog.